Hallo iedereen en welkom bij Suicide Gaming NL. Ik ben Dries van Suicide Gaming NL. Mij kennen jullie nog niet, dit is mijn eerste video. En ik ga jullie iets laten zien, een kleine glitch. Dit is hem. Wat jullie nu denken van, ah Dries, wat is dit? Ik wil weten wat het is, ah! Een oneindige wood generator en sticks. Alleen eikenhouten planken. Dus ik zet hem aan. Je ziet er komen bootjes. En het wordt bijgevuld. Zullen jullie die glitch goed zien? Is het dat? Ja, nu moet ik even wachten, want moet er bootjes erin komen. Kijk, er staat nu één bootje in. Deze bij, kijk zo. Er komt een bootje, die botst tegen het hek, het gaat kapot, maar het botst ook tegen de lava. En dat maakt hem gewoon terug een boot. Dus dat is de glitch. Ik ga hem nu uitzetten, want de laatste beetjes ook. Dus nu gaan wij dit maken. Het begint eigenlijk heel simpel. Dus ik ga even wel een paar dingen pakken die we nodig hebben. Begin gewoon met een dubbele chest. Niet zo moeilijk. Gewoon een dubbele chest. Daarachter plak je een hopper. Shift inhouden en dan rechtsklik. Anders gebeurt er dit. Ja, dat wilde niet. Dan plaats je eender welk blok. Ik pak nu even zandsteen dichtstbij. Zo, plaats je daar langs. Met een dispenser. Hier, de dispenser pakken we. Zetten we daarop. Dan pakken we even wat glas, want een chest kan geopend worden met een transparante blok boven zich. Kijk, zo, het gaat open. Het gaat niet meer open. Dus, doen we het even zo. Oh ja, shift. Dan nu. Oh, lompe Dries. Hashtag lomp. Wat gaan we nu doen? We zetten één hopper pal bovenop. Zo, het is een hoedje. Dan één er tegen. En één zo er tegen, ziet je? De buis. De buis steekt naar het midden. Dus dat is een teken dat het helemaal goed zit. Oh damn, ik kan niet meer vliegen. Wat gaan we dan nu doen? Is een 3x3 veld maken. Allemaal naar dezelfde kant wijzend. Zo, 3x3. Dan ga ik nu met een beetje glazen ramen. Als ik ze vind. Ja, hier. Ik heb er nog op gezocht. Zo. Dat plaats je er zo rond. Nog één hoger. Even wachten, want dat is dun. Natuurlijk, dus dan doen we dat zo. Daar één op. Zo. En dan gaan we dan nu weer rond met glas. Zo. Oh, eentje te hoog. Et voilà. Nu ziet het er zo uit. Wat er nu gaat gebeuren, is we gaan hier, daar en daar, gaan we een hek zetten. Dat kan eender welk hek zijn, kan ook netherbak, steenhek. Ja, shift inhouden en, oh. Klik, klik. En klik. Zo. Is dat goed? Wat we dan nu gaan doen, is een beetje water en lava pakken. Lava, water. Wat we gaan doen met het water, is we zetten hem van onder, telkens één naar boven. En die valt zo. Zetten we er in de hoek, zet er ook nog één. Lava. En dan ga ik het nu een beetje opcoveren, het bovenkant al sinds. We gaan een plaats zoeken, de eerste die tegenkomt deze. Zo, stenen plaats. Oh. Ik sta ervoor.
Zo. Zo ziet het eruit. Wat moeten we dan nu nog doen? Is de redstone klok maken. Eigenlijk niet zo moeilijk. Het is niet moeilijk, het is zo makkelijk. Waar je eigenlijk mee begint is dit te doen. Zo, zo en zo. Ik ga nu even al mijn dingen die ik niet meer nodig heb droppen. Dit nog wel. En redstone. Wat we nu nodig hebben is redstone. Redstone repeater. En redstone comparator. De comparator zetten we zo. Met het aan. Dan gaan we zo nog een beetje rond. Zetten we tegen die blok. Een repeater. En deze. Ja, doen we dan ook nog zo. Eentje naar die kant. Zetten we daar redstone op. Een lever. Een handle. Ik wil deze blok even weg, want we moeten hem zo hebben. Die zetten we nu daarop. Het enige wat we nu nog nodig hebben, is boten. Dus, je pakt hem maar boten bij de hand. We kunnen hier even intypen. Boot. We hebben er 8 nodig. Ik pak er even 9. Nu duwt je ze allemaal in. Tot 1, dat je nog 1 over hebt. Ik ga dit even terugzetten. Dit ook alles eruit pakken. Dat is niet goed wat ik nou doe. Bijgevuld, come on. Boot, boot, boot. Stik, stik, stik. Je ziet dat de boten en de stick komen terug. We wachten nog tot de rest van de boten komt. Zo, we zetten deze er nog bij. En wat we nu gaan doen, je ziet de redstone klok werken. Dus het enige wat we nu hoeven te doen is aan te zetten. En te kijken. En geniet van je oneindig veel wood en sticks. Ik zeg doei en geef zeker nog een like.